In het begin was het internet niet meer dan informatie. Dat instant gedeeld kost worden op meerdere locaties. De introductie kwam in 9 chesten. De intentie was voor tekst te sturen tussen twee plannen met een feestje. Dat was het ARPANET nog vrij adequaat. Intrigerend en innovatief, maar nog inaccuraat. Want de eerste boodschap was niet helemaal intact. Juist de 2 letters aan de ingenieuze trip gemaakt. Van computer tot computer, het was nog inspirerend. De inbreng was in die scheel geheel integer. Maar jaren later, ergens in 1991, je plots het wereldwijde web dat integraal ontketende. De eerste instanties van pagina's nog in het vert. De wisse worden dat een impact had nog indirect. De inceptie van het WWW was een innovatie die je meer en meer liet gelden als digitale invasie. Het infiltreerde vreemd in onze levens. In eerste instantie niet geïnterioriseerd in onze dagelijkse omgang. Gewoon een interessante wijze voor interacties te creëren met andere man. Op je nadere inspectie werd het rap een hele industrie die inzette op zijn eigen interesses. Nu is het overal afwezigheid van iedereen een inkijk. Het is indiscreet geworden, ingewikkeld en zijn zin kwijt. Uit dit verlies communicatie, intonatie. Zoveel volsje intellecten of inspiraties. Als de introverten kunnen nu makkelijk interageren, want de drempels zijn ingezakt in het digitale leven. Het werd als een verslaving, speelt in op zijn instinct. Het maakt dus al inert, incapabel en verblind voor de ware integratie van het internet in ons leven. Want het is zo ingebed dat we de inzet niet meer weten.